3, 2, 1, actie. Hey vrienden, goedemorgen. We zijn hier in Sevilla. Ik ben eigenlijk hier voor de testrit met de manuele GR Supra. Maar het leuke is dat we ook dat kunnen combineren met de nieuwe GR86. Oké, het is dan wel een GR Supra event en deze GR86 is maar de shuttle naar het event. Maar deze is ook manueel. En ik moet wel zeggen, zo die sturdy, clunky manuele shifter en dat werken, zelfs op de autostrade, hoor, zo even terugschakelen, gas geven, een F-mandje. 5000 toeren, opschakelen, oh yeah, dat werken, ik mis dat wel. Dat is echt terug een old school driver's car. Heel benieuwd en we gaan nu naar het Monte Blanco circuit op een 50-tal kilometer van Sevilla. Ik heb wel goesting. Check it out. We zijn hier alleen, heel een track voor ons. You'll be with an expert driver, just to be sure everything's okay. Your name is, sorry? Jonas. Jonas. Alright. Guys, dat waren de eerste laps in de manuele Supra. Fantastisch gebalanceerd, die intelligente gearbox. Dus er is hulp bij het upshiften, om het wat uit te smoothen. En er is ook hulp bij het downshiften, dus het revmatchen. Ik doe dat alsnog een beetje, maar ik probeerde zelf te revmatchen met een heel tip. En het automatische systeem, dat paste zich daaraan aan. Dat was allemaal heel smooth. Klinkt wel bangelijk, hè? Ja, dat circuit ook, de track is echt... Ja, ik ben al heel groot fan. Het is wel een technische track. Er zijn wat hoogteverschillen. Er is een hele vieze blind corner. En als ik de hulp niet had gehad van onze vriend, dan had ik hem toch al in een decor geparkeerd, denk ik. Dus dit is een 3 liter, de 6 in lijn, de BMW-blok eigenlijk. En die was er altijd al met die automatische achterraps. Maar eigenlijk al van helemaal in het begin, ik denk mezelf in Klaas, was er dat gemis voor die manuele bak. En die is er vandaag. Maar het was dus met de manuele Supra niet gewoon een kwestie van daar een handgeschakelde bak in te steken. Er was in de middenconsole ook gewoon geen plaats. Hè? Dus die automatische shifter, als je die zou vervangen door de manuele, dan zou je met je knokkels eigenlijk constant tegen de middenconsole knallen. Dus ze moesten heel die middenconsole redesignen. Daarnaast was er ook geen standaard versnellingsbak die al kon dienen. Want ze wouden die gear ratio's optimaliseren. Dus ze hebben eigenlijk volledig opnieuw gebouwd. Eigenlijk is er wel onderhuids heel wat veranderd aan die wagen. Al zou je dat niet zeggen aan de buitenkant, dus buiten die rode Supra badge, zie je eigenlijk geen verschil. Dit blauw is mijn favoriete kleur voorlopig, zeker in combinatie met die rode GR-elementen. Maar de top of the line is gespekt in een mat wit exterieur gecombineerd met crème-bruin interieur. Alright. Derde lap en nu zit ik in de grijze. Dus ik heb de blauwe, zijn we mee vertrokken, dan de witte en nu de grijze. So you will be coaching me for corners? Yeah. Brake points? Yeah. You can see the 2 cones. Yes. It's to make the corner. Dirt. Right. More direction, more. And opening to left. Perfect. Right. Keep it in fourth. Okay. Brake and left. In the third gear, it's okay. Ah, okay. The previous one yeah. told me to keep it in fourth. Yeah. But here we go to third. And this in third, you can. Right. And fourth. Yeah. Release the gas a bit. Right. Apex. And open up. Okay. Oh, it's It's very open. It's too much. Yeah. Sorry about that. Oh, I was watching the camera, not the track.
Guys, het zit erop. Onze eerste Supra Drive. Ik kan alleen maar zeggen, ga het proberen. Het is echt de moeite. Als je naar de Monte Blanco track zou kunnen komen. Het is een kleine track, maar super cool met de hoogteverschillen. Voilà, dat was hem. Bedankt voor het kijken. Ik zie jullie graag terug op een volgende autovlog. Bye.